Sukkel, what the fuck, jij en een kind. Je bent zelf amper 16 of 15. Je krijgt nog geen eens inkomen om voor dat kind te zorgen. En als je zo verder gaat, ben je niet eens kindwaardig. What the fuck was that? What the fuck just happened? Wat is er net gebeurd? Wat heb ik net opgelezen? We zijn er weer. Ik doe deze bril even af, speciaal voor jullie. Ik heb deze bril op, omdat tegenwoordig geen zon weer. Niet lang, door. Ja. Ik wist jullie of daar iets van verstonden, maar ik zei dat de zon weer scheen. En daar ben ik blij om. Hey, jullie raden nooit waar ik achter ben gekomen laatst. Nee, dat raden jullie nooit. Dat weet ik nu al. Paprika is fucking lekker. Om gewoon te eten. Dat geloof je toch niet? Paprika zit altijd gewoon door shit heen. Door je pasta of door je... I don't know what the fuck these people do in the kitchen. Maar je kan gewoon fucking lekker eten. Het is gewoon dit. Het is gewoon nice. Probeer het. Ik heb gewoon echt iets van 3 paprika's gekocht. I'm just gonna eat all of them, right? Nee, maar echt, probeer het. Ik probeer een woordgrap te bedenken met paprika, maar ik kan niet echt iets... Paprikel! Oké, I'm out. It's good. I'm okay. Nou, de eerste die een edit maakt van paprikel is grappig. Nice. Genoeg over paprika's. Wat gaan we vandaag doen? Nou, dat weet ik natuurlijk al lang. Jij weet dat ook. Vandaag ga ik haatreacties bekijken. Maar ik doe het wat anders dan normaal YouTubers doen. Namelijk, YouTubers gaan vaak naar hun eigen haatreacties kijken. En dan is grappig hoe ze daarop reageren. Want als je mij een sukkel noemt, of ben ik zo... Nee, ik ben helemaal geen sukkel. Want ik heb groep 2 niet gedaan. Fuck jullie allemaal. Zo doen ze het vaak. Maar ik wou het even wat anders doen. Ik krijg namelijk, en daar ben ik natuurlijk super trots op, dus geen probleem, ik vind het juist super fijn. Ik krijg helemaal niet zoveel haat. I'm not hated in this world. People don't hate me. People do not hate me. I don't hate people, they don't hate me. How is it possible? Please tell me. Die paprika's liggen daar, ik wil ze gewoon chappen. Ik wil ze gewoon eten. Moet ik niet doen. Niet doen. Na de opname. Oké, niet meer doen. Ik krijg niet zoveel haatreacties. Dat is het gewoon. Ik krijg nauwelijks haatreacties, maar andere YouTubers krijgen wel haatreacties. Dus toen dacht ik, oké, misschien moet ik reageren op andere YouTubers haatreacties. Dus toen dacht ik, nee, ik ga het gewoon nog leuker maken. Ik ga raden welke haatreactie bij welke YouTuber hoort. Doen jullie gezellig mee? Kom maar. Mocht je denken dat ik fucking nagellak heb? Nee, ik heb mijn vinger tussen de deur gehad. Iemand heeft een aantal haatcomments voor mij verzameld. En ik ga ze gewoon even lezen en dan ga ik raden bij wie ze horen. En uiteindelijk zien we wel of ik het goed heb. Wow! De eerste comment is van Haxinkoek. Stop met je stomme vlogs. Oké, wat we hieruit kunnen opmaken is dat deze YouTuber geen gamer is. Want, nee, gamers vloggen soms ook. Oh, it's difficult. Deze is lastig, want het kan in principe iedereen in Maas die vlogs maakt. Laten we kijken wie wel vlogt. Enzo vlog, Milan vlog, fucking, wie de... Youssef vlog, Monika vlogt. Ja, nou, dat is ongeveer hoe ver ik kom. Er zijn nog veel meer mensen die vloggen. Dit is de allereerste comment die is uitgezocht. Dus wat doet iemand die comments uitzoekt? Begint natuurlijk bij fucking Enzo Knol. Want Enzo is de grootste vlogger van Nederland. Dus daar begin je bij. Dus mijn antwoord op deze haatreactie is Enzo Knol. De YouTuber waarop werd gehaat is... Monika. Dat was Monika Geuze. Waarom? Oké. Nou, Kelvin. What a great start. You done good, man. Ja, kijk. Ik weet niet of ik nu onprettig voel omdat ik het fout had. Of omdat ik weet dat Monika deze haat heeft gekregen. Maar mocht ik nou iets zeggen, en dat doe ik ook, want het is mijn fucking video. Het is niet de ergste haat die je kan krijgen. Als iemand zegt stop met wat je doet, dan is dat best wel hard. Maar tegelijkertijd valt het wel mee, want mensen zeggen soms ook veel nadere dingen. Dus, Monika, wees blij met je haters. Niks mis mee. De volgende. Krijg de tering, kutmongooltje. Herman Snol. Mag ik jou even duidelijk maken dat haten op YouTubers mag deze dagen, maar iemand een kutmongooltje noemen, vind ik toch wel erg laf. Nou, ik noem iemand ook wel eens een kutmongool. Maar dat is dan meer gewoon voor de grap. Herman Snol. Krijg de tering, kutmongooltje. Ja, kijk, dit is kut. Hoe kut is dit? Want nu moet ik dus raden wie er een kutmogol is. Maar dat kan iedereen zijn. Letterlijk iedereen. Het is een mening van Herman. Kan natuurlijk ook van mezelf zijn, hè? Ik kan ook gewoon... Hij kan mij ook gewoon een kutmogol vinden. Eenhoorn Joost. Daar ga ik voor. Omdat... Wat ik ook zeg, we blijven toch al, Mattie. Ik bedoel, vijanden. Oké, Herman Snol vindt Eenhoorn Joost een kutmogoltje. We gaan het zien. We gaan het allemaal meemaken. Dames en heren, wie is er een kutmogoltje? Dylan! Wow, what the fuck? Dylan Hagens is een kutmogol. Nou, dat zeg ik niet, maar dat zei Herman. Herman, bedankt voor je comment. Kom gauw nog een keer weer terug. Like en abonneer op mijn kanaal. En like ook op Dylans kanaal. Want dat wil hij vast graag. Nah. Hij vindt Dylan gewoon een teringmogol. Oké, moet. Hou je bek. Nou, bij deze dus krijg de tering, Dylan. Krijgt de tering. Kiki Rutten zei op 2 dagen geleden de volgende comment. Altijd super grote bek, maar overal, maar als... Wat? Altijd super grote bek overal, maar als iemand ook maar 1 stap in de buurt zet, is het gelijk. Nee, is grapje. Kijk naar de camera, poesies. Oké, deze is iets minder kut. Want dit zijn lefgozertjes, denk ik. Dit zijn prankers. Dat is mijn initiële gevoel, zegt dat het prankers zijn. Nou, dan ga ik daar ook maar voor. Dat doe ik dan gewoon. Dus het zijn, wat mij betreft, zijn prankers. Hallo mensen in de rondvaartboot. I'm talking to a camera. That's what I do for a living. You probably
niet. Think I'm stupid. Het is sowieso een pranker. Dat denk ik. Dat denk ik echt. Oprecht. Uit het diepste van mijn hart denk ik dat het een pranker is. Dus er vallen er al veel YouTubers af. Ik ga gewoon voor Armo. Ik weet gewoon ook dat Armo veel haat krijgt. Dus ik denk daar gewoon aan. Kiki wil dus dat zij hun bek eens een keer opentrekken als iemand er. Kijk, maar het is zo logisch. Nee, nee, is grapje. Dat zeggen ze allemaal. Schrappie kill, schrappie kill, schrappie kill. Kijk naar de camera. Oké, ik ga het gewoon doen. Mijn final answer is. Ladies and gentlemen, I'm proud to present to you the final answer of Kelvin Boorma. Armo. Is het Armo? Is het Armo? Dames en heren, is het Armo? Ik kijk, ik ga kijken. Ik kijk naar beneden, ik kijk naar beneden. En het is inderdaad. Armo! Hey! Weet je wat het is? Nu lijkt het net alsof ik fucking blij ben dat Armo haat krijgt. Dat is helemaal niet waar. Ik ben gewoon blij dat ik het antwoord goed heb. Dus don't get me wrong. I'm not a bad person. We gaan gewoon door. Timothy Sneeuwbal zei een maand geleden: vieze kutkind. Oké, wie is een vies kutkind? Dan is het iemand onder de 20. Voel ik. Dat is mijn gevoel. Dan vallen mensen als Enzo, David, al die types. Gewoon al die wat gewoon boven de 20 is, kun je wel zeggen. Maar wie is een kutkind dan? Ja, wat mij betreft is niemand een kutkind. Maar ik stem op Nathan. Doe gewoon. Maak me geen fuck uit. Nathan, je bent kutkind. Weet je waarom ik dat denk? Nathan is gewoon een beetje zo'n vieze opdonder. Best gewoon zo'n rotjochie. En ik kan me voorstellen dat als je dan zijn video's kijkt en denkt: yo, jij bent gewoon zo'n kind wat alleen maar loopt te haten op school. Dus vies kutkind. Ik ga het gewoon kijken. Timothy, zij vieze kutkind. Wie is volgens Timothy een vieze kutkind? Laten wij het kijken. Ja! Oh! Yes! I got it! Het was Nathan! Ja! Oh! I'm fucking happy! Ik ben gewoon zo fucking blij als ik antwoorden goed heb. Hoe raar is dit? Het is gewoon zo mooi. Ik dacht, hij was te voor de hand liggen. Prachtig. Fucking trots. Trots op mezelf. Ik kan niks meer anders zeggen. Ik ben gewoon trots op mezelf. Oké. Oké, Okker. Zei 3 maanden geleden. Waarom was je in je broek, sukkel? Oké, dan ga je natuurlijk denken, wie heeft er dan in zijn broek geplast? Ja, dat is een goede vraag. Ikke, onder andere, maar niet recentelijk. Dus ik denk niet dat ik het ben. Oké, ik denk Stuk TV. Ja, laat Stuk TV doen. Ik denk Stuk TV. No disrespect, Stefan. Maar ik denk namelijk dat een van de leden van Stuk TV, en ik noem geen namen, Stefan, is het meest bang. Altijd. Want de jongens doen elke week dingen die ik nooit zou doen. Dus ik zou altijd in mijn broek pissen. Dat niet. Ik plas niet zo snel in mijn broek. Oké, we gaan gewoon kijken. Fuck that shit. Ik ben nog steeds blij dat ik Nathan goed had. Komt-ie. Wie plast er in zijn broek? Gio? Wow, what the fuck? Have you been plassing your broek, Gio? Have you been plassing your broek? Kut. Ik dacht deze wel in de hand te hebben. Mensen zeggen dat niet. Nou, ik dacht dat ik hem goed had. Maar nee dus. Gio, niet meer zo vaak in je broek plassen. De volgende. Wow, deze is lang. Ga er even goed voor zitten. DJ Kilian. Sukkel, what the fuck? Jij en een kind. Je bent zelf amper 16 of 15. Je krijgt nog geen eens inkomen om voor dat kind te zorgen. En als je zo verder gaat, ben je niet eens kindwaardig. What the fuck was that? What the fuck just happened? Wat is er net gebeurd? Wat heb ik net opgelezen? Oké, ik ga het nog 1 keer doen. Sukkel, what the fuck? Jij en een kind. Je bent zelf amper 16 of 15. Je krijgt nog geen eens inkomen om voor dat kind te zorgen. En als je zo verder gaat, ben je niet eens kindwaardig. Oké. Kijk, weet je wat ik apart vind? Namelijk, ik denk dat ik hem heb. Kijk, dit is een jongen. DJ Kilian is volgens mij een jongen. Ik zeg, als man zijnde, nooit sukkel tegen een vrouw. Dat is gewoon raar. Het is gewoon vreemd om een vrouw sukkel te noemen. Ik noem een man wel als sukkel, maar een vrouw nooit. Dus ik denk niet dat de YouTuber een vrouwelijke YouTuber is. Wat ik wel denk, is dat het dus iemand is, iets met een zwangerschap te maken heeft gehad, of daar een verhaal over heeft verteld. Nou weet ik dat bepaalde vrouwen dat wel eens hebben gedaan op YouTube. Die dan bijvoorbeeld eens een keer een kind hadden gekregen, maar die hebben laten weiden of zo. En dat zijn allemaal heftige video's. Volgens mij is deze voor Thomas van Stuk TV. Omdat zij een aantal weken geleden een video hadden waarin Thomas dus niet zwanger was. Nee, dat zou raar zijn. Maar hij had een meisje zwanger gemaakt en jullie kennen hem waarschijnlijk fucking vaak bekeken. Ik ga daar gewoon voor. Want sukkel, je bent amper 16 of 15. Ja, maar fuck! Thomas is niet amper 16 of 15. Thomas is fucking oud. Ja, maar ik weet gewoon verder niks anders. Ik ga gewoon alsnog voor Stuk TV. Fuck that shit. DJ Kilian, over wie had jij het toen jij sprak over bepaalde baby's? Job? What? Ik snap het niet. Job is toch geen... Oh, wacht. Hij had volgens mij wel zo... Ja, ik denk het. Ik denk dat Job wel eens een keer zo'n zwanger prank heeft gedaan. Dat is hem. Ja, dat is hem. Dat is hem. Nou, Job. Ik kan de hater wel 1 ding vertellen. Laat ik het zo zeggen. DJ Kilian. In sectie 12 van passage 8 uit jouw comment stonden de woorden... Je krijgt nog geen eens inkomen om voor dat kind te zorgen. Laat ik het zo zeggen. Job heeft een dusdanig aantal weergaven per maand. Waardoor hij wel degelijk... Een inkomen heeft. Sorry, dus wat dat betreft had je niet echt gelijk. Oké, we gaan door. Hamkaas. Sowieso like jouw ding. Ik vind je naam top, maar je comments is waarschijnlijk niet leuk. Later ga je nog wel eens zien in... Hè? Wat? Ik moet even niezen. Sorry voor dat. Wow, dat was raar. Later ga je nog wel eens inzien wat voor een hype boy je bent. En kijk je met je schaamte terug naar dit filmpje, mag ik hopen. Oké. Dat is een leuke, vind ik. Even kijken. Dan ga ik even kijken. Ga ik even nadenken.
Een hype boy. Wie is een hype boy? Ik denk dat dat een van de YouTubers is die over het afgelopen half jaar fucking groot zijn geworden. Dus dan ga ik denk ik maar voor, ja, dan denk je natuurlijk alweer gauw aan de hele Job, Armo, Tim en die andere jongens allemaal een beetje. Daar denk je aan, want die zijn over het afgelopen half jaar groot geworden. It is difficult. I'm going to think. Ik denk dat het weer gaat om Job. Dat denk ik gewoon. Ik denk dat het weer gaat om Job, maar deze keer niet Doe Maar Gamen met DutchTuber. Ga ik gewoon doen. Fuck it. Hamkaas. Later zie je nog wel wat voor hypeboy je bent. Nou, dat gaan we dan maar eventjes kijken. Wie van de YouTubers in Nederland is een hypeboy en zal later zien? Ja, dat, precies dat. Joost? Fuck jou, Joost. Hoe mooi was dat? Oh, fuck. Okay, nou, ik heb er ook niet echt heel veel meer aan toe te voegen eigenlijk. Nee, dat ga ik, nee. Wow, wacht even, wat gebeurt hier? Oh? Waarom zie je, heb ik in één keer andere kleine... Waarom ben ik schor in één keer, what the fuck? Het is inmiddels even een paar dagen later dan dat ik die video heb opgenomen van net. En dat komt omdat dit. Ik was een video aan het opnemen en toen blijkbaar had ik fucking lang gefilmd. En toen had ik echt fucking veel beeld, echt fucking lang gefilmd. En anders zou de video straks 20 of 25 minuten worden. Dus toen heb ik besloten, oké, ik ga er 2 video's van maken. Dit is dus het einde van deel 1. Jezus, wat klink ik kut, man. Dus dit is kut. Ik klink zo kut. Maar dit is dus het einde van deel 1. En de eerstvolgende video is deel 2. Waarin ik nog meer haatreacties heb met nog meer YouTubers. En nog meer lachen. Dus dat is over deze video. Hopelijk vond je het leuk om te zien. Ik ben er gewoon volgende keer weer. Mijn naam is Kelvin en ik zeg doei. Ik ben zo fucking schor. Ik snap er niks van. Een Twitter? Who the fuck has a Twitter? Nobody. Ze had een Twitter-account genaamd Cinemates F. Cinemates Forever. Cinemates Forever, je laatste tweet was op oktober 2015. Dat is niet forever. Dat is best wel lang geleden al. Dus you lied to me. Yes, you did. Maar dit meisje heette Senna. En onder deze foto had zij gezegd: looking at everything I filmed on the Dutch YouTube get.